Hallo. Het is vandaag vrijdag 15 december. En het is nu 4:10 en ik begin nu pas met vloggen omdat ik daar nu pas... Ja, ik ga het gewoon heel gemeen zeggen, ik heb daar nu pas behoefte aan. En ja, ik was ook nog bezig met editen. Ja, ik heb daar ook nog niet echt tijd voor gehad. Maar ik had vandaag mijn examen van mijn eindwerk. En ik begon daar natuurlijk met schriftelijk, zoals ik gisteren al verteld had. Of ik weet niet of ik dat gezegd had, maar ik begon dan met het schriftelijk NW-gedeelte. En dat was wel redelijk moeilijk. Gewoon met bepaalde dingen. Al ja, het was gewoon moeilijk, daar kwam het op neer. En ik wist ook een paar dingen niet. En dan had ik het SW-gedeelte en dat ging heel goed. Dus daar ben ik heel blij mee. En dan had ik nog het reflectiegesprek en dat ging ook goed. Omdat ja... Ja, dat was niet op punten, dat was gewoon een reflectiegesprek. En nu ben ik heel erg moe, ik ben echt moe. En ik ga vandaag niks meer doen voor school. Ik moet ook zelfs gaan trainen. Dus ik moet om 4:30 mij beginnen klaarmaken. Dus ja, daar heb ik eigenlijk helemaal geen zin in, want ik ben echt uitgeput. Dus ik ga nu nog wat Riverdale kijken, nog wat serie kijken en dan zelfs mij omkleden en al. De vlog is nu nog aan het uploaden, want ik heb er nu ook pas tijd voor gehad, want ik was pas om 1 uur, ik was om 1 uur thuis van het GP gebeuren. En we hebben ook onze GP, onze verbeterde GP teruggekregen, onze literatuurstudie en onze vooronderzoek. En dat is in onze literatuurstudie is echt heel veel doorstreept met rood en echt heel veel bijgeschreven. En dat vind ik eigenlijk echt heel erg, maar we zijn niet de enige groep waarbij dat is. Dat is bij andere groepen ook nog. Maar je hebt gewoon zoveel tijd daarin gestoken en dan krijg je zo'n bundel terug vol rood. En dan denk je, oh my god, nu moet ik dat opnieuw gaan doen en moet ik dat allemaal gaan verbeteren. En moet ik dingen opnieuw gaan schrijven en opnieuw opzoeken. Dus dat is eigenlijk echt helemaal niet zo tof. Maar dat is iets voor in de kerstvakantie. Dat is nu nog niet. Dus ja, ik ga nu gewoon nog even genieten van het niks te moeten doen. En dan ga ik daarna trainen. En dan zie ik jullie zometeen wel. Wow, jullie zien niks. Oké, nu wel. Dus het is nu 10:00 en ik ben terug aan het training. Ik heb nog gegeten, ik ben in de douche geweest. En het was een zware training, moet ik zeggen. Ik ben ook heel moe, maar echt heel moe. En ik ga nu nog, ik heb daar al mijn lampjes aangestoken. Dus dan ga ik zelfs hier het rood licht uit doen. Dan heb je zo gezellige lampjes. Ga ik nog een film kijken. Ik heb daar straks, als ik eraan begonnen, maar ik heb hem nog niet afgezien. Dus dat ga ik nog afkijken en dan ga ik slapen. En dan zie ik jullie morgen in de nieuwe vlog weer. Ik wil me wel nog even excuseren voor dat ik zo weinig gevlogd heb vandaag. Maar ja, dat kwam omdat ik echt heel moe was en daar niet echt op de eerste plaats mee bezig was. Maar ik wil jullie wel heel erg bedanken om te kijken naar deze vlog. Doe deze zeker even een duimpje omhoog als je hem leuk vond. En abonneer ook zeker om zeker mijn andere vlogmissen niet te missen. En dan zie ik jullie heel erg graag morgen om 4:00 weer. Daag!